Hoi, ik ben Aoul. Ik ga een Barani met een backflip doen. Ik ben Rick Slot en ik doe een dubbele salto voor roerdbaan. Ik ben Rut en ik ga de Barani doen. Ik ga over het blok heen springen en Barani en dan een backflip. En ik ben Lenny en ik ken een pirouette.